Maurice van Seinden had het drok. Zijn computerwinkel in Ljouwert krijgt alle dagen een stuk of 100 vragen over de problemen met Windows en Internet Explorer. We hebben nou weer gedonder met het internet. Ja, klopt. Op dit moment is met Internet Explorer is een probleem. En wat is het probleem? Wat doen we nou? Nou, in principe is het grote probleem dat er een klein lekje zit er in Internet Explorer, waardoor het onveiliger is. Heel simpel gezegd is uiteindelijk het Windows-systeem is zodanig afgeschermd met updates. Die updates die zorgen voor een hele, uiteindelijk een soort muur. En wat er dus gebeurt is, die muur, er zit altijd wel een gaatje in waar men doorheen kan, simpel gezegd. En dat is dus nu, met het grote Internet Explorer probleem, is dat eigenlijk nu gaande. En deze klant is net de enige met deze vraag. Al tijden gaan soortmeesting problemen met de veiligheid van haar computer. En nou is daar het probleem met Internet Explorer ook nog bij kwam. Maurice houdt alle keren hetzelfde advies. Punt 1 is het dus belangrijk om een actueel Windows systeem te hebben. Dus eigenlijk het liefst zo'n nieuw mogelijke Windows versie. Absoluut niet meer met Windows XP werken, want dat is compleet onveilig. En uiteindelijk is de beveiliging van dus de computer heel belangrijk. Dus antiviruspakket. Een goede virusscanner lost het probleem nooit helemaal op. Nevens Maurice binnen er altijd nog hackers die het een gotcha in het systeem vinden. Maar toch een orenbrowser te broeken en een goede virusscanner kom je een heel eind. Zelfs als je er geen doel hebt. Op elke computer eventjes even de e-mail openen en die link die ik in die e-mail zet eventjes uitvoeren. En dan gaat dus een nieuwe... Dat kan ik? Jazeker. Of met de kinderen te doen? Nee, dat gaat je lukken. Zeker. Absoluut. Absoluut.